Welkom bij de 45e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Beleef Kerkrade Televisie Salvoort. We zijn in het Flexieforum, niet voor de eerste keer, maar nu wel in een nieuw gedeelte. Brandneu, om het zo maar te zeggen. En dat is het deel van het Santa Maria College in. Zo is het een over voorzien, een over verteld, kiet er al nu in dit aflevering met. En we hadden natuurlijk nog meer gasten, Marcel Michiels van Walk to Survive, Arne Essers en Marcel Jung over het bevrijdingsconcert van de Harmonie Santa Marie van de Graat. Chris Arends en Arie Gramsma komen alles vertellen over 75 jaar EKH Goudwinde. En dat is toch visverhein, om het zo maar te zeggen. Themen Sentence en jullie mengelers over de componist. Dat is het nieuw bouwwerk in de Nierspringstraat. En dan nog een rondleiding door dat nieuwe deel van het Flexieforum door Anthony Smets. En we beginnen met de verantwoordelijk wethouder die dit al nu in zijn portefeuille had en die je u metnemen in wat dit nieuwe gedeelte precies ziet werden en betekenen voor het Flexieforum. Veel spaß bij de 45e aflevering alweer van Beleef Kerkrade Televisie. We begrüßen nun als eerste gast in de 45e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie door Alexander Geers. Alexander is wethouder Economie, Vastgoed en Openbare Ruimte. Dat is een ganse mondvol, maar in ieder geval ook de wethouder de ontwikkeling van het Flexieforum in zijn portefeuille had. Dat stemt, Alexander, welkom. Stemt, Jansen, nou. En nou ja, vertel u er maar over we zitten nu. Ja, we zitten nu in het nieuwe gebouw van het Flexieforum. Het is Santa Maria stad, voormalige school. Ja. Net zoals het Flexieforum ook geworden, voormalige campus. En hij is voor nu bezig met een nieuw bedrijvenverzamelgebouw, eigenlijk wat aansluit op hetgeen voor al gedaan in het Flexieforum. Dus ja, dat is hem voor u. En ja, het Flexieforum bestaat 20 jaar. Volgens mij gewoon niet. Of de campus staat 20 jaar en de Flexieforum is 5 jaar. Zo moet ik het zeggen. En nog even Jansen kort het Flexieforum. Mensen dat moeten definiëren. Dat is het bedrijfsverzamelgebouw. Maar het is enig meer, toch? Of niet? Ja, dat is eigenlijk veel meer dan dat. Eigenlijk is het, mensen aan een bedrijfsverzamelgebouw denken ze eigenlijk aan een saai gebouw waar bedrijven gewoon hun ding doen, los van elkaar. Ja. En mensen aan het Flexieforum denken, dan denken ze echt aan een gebouw wat leeft. En waar jullie met elkaar ook is echt een community. Ja. Ik raad er nog echt gek aan om daar eens te gaan kijken, want daar is eigenlijk geen idee van wat zich daar afspeelt. Nee, ja, het is echt een levende gemeenschap waar ze zich ook gaat kunnen eisen, waar ze gaat kunnen drinken. Waar de gemeente ook is gevestigd, maar ook een kinderdagverblijf. Ja, eigenlijk zo gek wat zich kan verzinnen, is het er te vinden. Het zit hij, ja, dat is op zich wel indrukwekkend wat hij samen tot stand gekomen is, uiteindelijk. Ja, dat wordt net helemaal vanzelfsprekend natuurlijk. Nee. En nu hadden we dan dit gebouw erbij, dat is spiksplinternieuw. Het is een oude school, maar dat kan ze allemaal jaren niet meer zien natuurlijk. Nee. En dat is dit dan wel een bedrijfsverzamelgebouw vooral? Ja, in principe werd het een toevoeging op hetgeen wat vooral aan. Dus het werd ook gewoon onderdeel van het totale concept Flexieforum. Dus ja, hij werd ook bedrijven gehuisvest, maar ook wanneer ik kijk naar het deel wat al zeker wissen kunt, dan is dat ook weer een variatie van bedrijven die sociaal actief zijn, van grotere organisaties, maar we hadden het dan ook over hele inpetters die er ook komen. Dus hij ook, zal ook weer in diezelfde community gewerkt werden. En die maken natuurlijk dan ook weer gebruik van de faciliteiten van het totaal. Ja. En kent je het zelf over wat nu de idee daarachter is van die gemeente? Om dit heel zo samen te brengen? Ja, du wilt, kijk, enerzijds du wilt een community creëren, du wilt zorgen dat een gebouw en een gemeenschap floreert. Hè. En dat is ons echt goed gelukt op deze plek. Daar werken ook jullie echt enorm hel aan om dat te laten slagen.
Dus ja, daar kent ze ook alleen maar heel dankbaar voor zie als stad, dat er luizen die intrinsiek gemotiveerd zijn om het te laten slagen. Ja, ja. En dat doen ondernemers ook aan mee. En we verkijken wat willen voor hij met, is dat er gebieden is waar jullie kunnen floreren. En waar de stad en de gemeenschap er groeit. Ja, dus niet alleen bedrijven, maar ook andere sociaal-culturele, maatschappelijke voorzieningen. Ja, zeker. Mensen kijken wat voor nog naar de toekomst toe willen toevoegen. Is het het poppodium bijvoorbeeld. Ja. En we zullen ook het kijken kunnen voor de urban scene nog een plek geven. Dat is allemaal... Wat is dat? Ja, wat is urban scene? Dat is skateboarden, zoomdinger, pumptrack. Kijk, dat zijn dingen die voor nu onderzoeken zijn. Kijk, en dan creëert ze nog meer een community. En juist die samenhang van alles maakt het zo'n unieke en mooie plek. Precies. Het Festweekend is al weer enig, want nu we op dit moment kijken. Maar Flexiforum is ook een uitstekende feestlocatie, voor concerten, et cetera, of niet? Dus je ziet dat er steeds meer georganiseerd wordt. En wie gezegd, we zijn nog een kennen voor een officieel poppodium maken. Kijk, en dan zal het nog meer daarbij ingezet. Wanneer de zaal een beetje het hart van het Flexiforum kijkt, dan leent zich dat perfect voor. Dat is een hele leuke plek om te bezoeken. Dus wanneer er iets is, ik denk dat want alle carnavalsvereinen zijn muziekverenigingen met concerten. Nee, maar alles kennen eigenlijk. Alles niet, maar dat kennen we wel. Nee, dat is een unieke plek. En daar kent zich mensen naar binnen kunt, kent zich echt verrassen. Tenminste, iedere keer wanneer ik naar binnen kom, nu ook Hubert, dan ben je steeds eigenlijk immer te kijken van wie leeft dat. En wanneer het 's morgens kunt, leeft het. Wanneer het 's ochtends kunt, leeft het. Ja, dat is eigenlijk absurd. Dat is eigenlijk, dat gelooft ze niet. Ja, nou ja, die uitnodiging steekt voor de lui hoor. Dus, en dan kunnen ze ook nog een broodje eten en lekker lunchen. Smader nog. Ja. Gouden toekomst voor het Flexiforum hopelijk. Ja, zeker. Bedankt. Dank je. Kirchhuizer Matt Vinders der schreven in 1960 Ons Kirchhof het schönste op de wereld. En dat jullie voor u vieren. Dus los voor het zingen jullie ons volle borst op alle mogelijke momenten van vreugde en van verdriet, want dat hoort ook bij je, want dit is niet zomaar een lied, dit is ons lijflied. Ik noem het soms de rebellie tegen de vergetelheid, want ook jullie die hebt uit de hand om zich dingen nog te herinneren, die muziek die kunt immer naar boven. Het is en blijft een herinnering wie we verzund en wie we in het leven stond. Ons Kirchhof het schönste op de wereld. Het zijn maar 2 coupletten, dat we voor een matje nog een Kirchhof te bezingen en het zingen we nu nog. Vorige gaat gesproken met de wethouder Alexander Geers, die het over het Flexiforum zit in zijn portefeuille. En voor je nu het treedje dieper kijken, wat speelt zich hij nu allemaal af? En dan komen we bij de gasten die nu bij mij gaan er dus zitten. Op de eerste plaats natuurlijk Kelly Ros van de gemeente Kirchhof en bemoeit zich met het ontwikkelcentrum van Kevin Adriaans. Ja. Een van de kandidaten van het ontwikkelcentrum en verhand door Anthony Smets van het bedrijf DSM Plus. DMS. DMS. DMS Plus. DMS Plus, klopt helemaal. En ik kan zo vertellen wat dat allemaal is. En ik ga me gerust vertellen dat hij heel erg gepassioneerd is voor het Flexiforum. Ik weet niet, kan of dit in het plaat doen of... Nou, ik ben van Spekkersheide,
Opgegroeid, maar de plat is nooit erin gekomen. Nou ja, en de rest? Ik versta het wel, maar ik kan het niet praten. Oh, oké. Ja, ik versta het prima inmiddels, maar ik kan het ook niet praten. Nee, ja, dan moeten we het ook maar gewoon in het Nederlands doen, toch? Ja, dus klopt. Als jullie alle drie het niet praten, dan en ik ben de enige. Dan, Anthony, je zou echt naar bed gaan met het Flexieforum en er weer mee opstaan. Klopt dat? Ja, dat klopt. Dat klopt wel een beetje van. Is wat ik net zei van, ik ben van Spekkense Heide, ik ben opgegroeid en Flexieforum werd ooit gebouwd. En ik heb de bouwfase meegemaakt van, en ook de fase natuurlijk dat het eventjes dicht ging van, en op nieuw leven erin kwam. En het heeft me altijd geboeid van, het is toch iets waar je vroeger opgegroeid bent. Van, en wij zochten een nieuwe kantooromgeving. Wij komen uit het bedrijfsleven. Wij doen advisering in brandveiligheid. En ik kwam in dit gebouw. Ik kwam in contact met Mark Hazen en met Charles. En ja, op een gegeven moment zag ik van ja, dit is het. Van hier wil je je kantoor vestigen, dus vanuit het bedrijfsleven. En wetende dat er ook andere facetten in het gebouw aanwezig zijn, hè, maatschappelijk, cultureel enzovoorts. Van, ja, en het heeft wat. En het was voor mij back to the roots, van hier kom je vandaan. En je kunt hier mooi je klantengroep ontvangen. Wij zitten vaak met architecten aan tafel, met projectontwikkelaars. En als je dit gebouw laat zien aan die gasten, ja, dan heb je eigenlijk al... heb je de helft van de route al gelopen? Ja, precies. En je kunt gaan lunchen met ze beneden bij Road Foods. Ja. Dat is het. Dus ja, en dan betrokken met de verdere... we zitten hier ook al 4,5 jaar. Op een gegeven moment ja, de betrokkenheid van medeoprichter van FlexiNet. Een netwerkvereniging die we opgericht hebben. Kelly is ook bestuurslid van, ik ook. En Richard van... dus we willen echt met z'n allen een community vormen van naar de toekomst. Dus daar hou ik me mee bezig. Dus, maar ook met brandveiligheid. Dat ook nog? Ook nog. Tussendoor. Lijkt het wel. Ja. En Kelly, van de gemeente? Ja, klopt. Ja. Qua afdeling waarin inkomen zitten we al langer hier in het Flexieforum. Ongeveer een jaar nu met het ontwikkelcentrum. Of in ieder geval 2 leerlijnen van het ontwikkelcentrum. De ruilwinkel en de doeploeg, waar Kevin dadelijk nog wel wat meer over kan vertellen. Ja, die zijn misschien, hoor je het inderdaad, ook al behoorlijk aan de gang nog met de renovatie. We hebben eigenlijk 3 werkleerlijnen, waarvan er dus 2 in het Flexieforum zitten. Waarin we goed kandidaten, ofwel jongeren, ofwel kandidaten met een uitkering in het kader van de participatiewet ontwikkelen. En goed, naar werk proberen te brengen. Ja. En van hieruit naar de arbeidsmarkt? Ja, dat is het doel. Ja, en wat is de derde lijn dan? De ruilwinkel, de doeploeg en de woonzorg Elisabeth Stieft. Die zit dan niet in deze locatie, maar op de Hammoelenweg. Ja. En Kevin, kandidaat. Ja. Vertel eens, joh, want... Wij doen qua werk, ik heb in het groen gezeten. Doen we bosmaaien, heggen scheren, bomen kappen. Ja. Ik ben vanuit school naar de gemeente Kerkrade begeleid voor stage. Ja. Daar heb ik in het groen gezeten. En na het groen ben ik richting het Flexieforum gekomen. Nu zit ik in de doeploeg. Ik doe gipsplaten naar binnen tillen, houten platen tillen, muren isoleren. Ja. We doen van alles. En het is superleuk werk. Ik hou er echt van. En wat vind je leuk? Wat maakt het leuk? Gewoon de contacten met de collega's. Het is leuk om wel eens gewoon te praten, grapjes maken. Maar als er gewerkt moet worden, wordt er ook gewerkt. De hand uit de mouwen? Ja. En ben je van Kerkrade? Ik ben officieel, ik heb in Kerkrade gewoond, maar nu woon ik in Landgraaf. In Landgraaf. Ja. En hoe is zeg maar de omgeving, dit gebouw dan? Ja, omgeving, dus ik vind het dan gewoon heel mooi en zo. Ja, ik heb hier ook wel gewoond, dus ik weet wel waar alles zit en zo. Het is super mooi, super leuk. De mensen om me heen zijn ook heel aardig. Dus, en met hoeveel zijn jullie in de doeploeg? Wow, genoeg. Genoeg? Heel veel man. We zijn echt wel met veel man. Maar je zegt het is leuk om de handen uit de mouw te steken, om dingen te doen, te sjouwen. Want daar komen er meer werken met je handen. Ja. En is dat allemaal voor hier? Dus ten behoeve van dit gebouw, zeg maar? Of worden jullie ook buiten ingezet? Op andere plekken? Of doe je het hier, het werk? Ik doe nu alleen maar hier het werk.
Af en toe moet ik wel eens een rondje prikken. Bijvoorbeeld vuilnis ophalen over het hele gebouw heen. Ja, maar het is allemaal rondom het gebouw. Rondom de Flexieforum. Ja. Oké. Ja. En hoeveel mensen werken er bij die ontwikkellijn? In het hele ontwikkelcentrum breed zo voor een idee te krijgen. Ongeveer 100 kandidaten die op verschillende dagdelen actief zijn. Ja. En het is bedoeld dat ze na de hand nog uitstromen, zeg maar, naar andere werkgevers? Ja, dat is eigenlijk bedoeld om te kijken van, waar liggen hier kwaliteiten, wat kun je, wat kunnen we eventueel nog verder ontwikkelen. En waar vinden we dan ook die aansluiting op de arbeidsmarkt. Ja. Ja. Bedankt voor het leuke gesprek. Mooie, inspirerende omgeving hier. Ja, we komen door de hal van het Flexieforum. En Anthony, de lezers Ronkij. Ja. En waar zijn van u? Ja, inderdaad, van de rondleiding, de prachtige hal hebben we net gezien van de Flexieforum, waar grote evenementen gehouden kunnen worden. Ja. En daarnaast hebben we hier Root Foods zitten van de brasserie. En Bram gaat ons vertellen van wat doen ze bij Root Foods. Wij komen hier te vaak eigenlijk. Te vaak? Eigenlijk wel, als het goed voor je is of zo. Ja, bijna dagelijks. Ja, Bram Hogstenbach, hè? Ja, hoi. Du bent van Root Foods. Ja, dat klopt, ja. En vertel eens weer... Nou, Root Foods wat is het eigenlijk? Ja, Root Foods is een horecagelegenheid dus, in het Flexieforum. En we zijn een koffie- en lunchbar. We zijn van maandag tot met vrijdag geopend, van 9 tot 5. En in deze horecagelegenheid maken wij bijna alles zelf. Dus het is van sausjes tot gebak tot producten. Ja. Ontzettend veel huisgemaakte zaken. En hoe is dat zo ontstaan hier? Hoe is dat, naast de reguliere horecagelegenheid zijn wij een zorgproject. Ja. En het zorgproject dat is ook ons hoofddoel. En dat zijn dus leerwerktrajecten aanbieden voor jongeren met een afstand tot de arbeidsmarkt. Ja. We vallen onder Plintos Mutser Stichting, dus we zijn ook zorgverleners. Deze horecagelegenheid is eigenlijk een middel om dus de jongeren een duurzaam arbeidsperspectief op weg te helpen naar structureel werk. Ja, en dus een duurzaam arbeidsperspectief. Ze zijn niet helemaal tijdelijk. Ja, duurzaam arbeidsperspectief te bieden. Ja. Nou goed, dat hebben we zo ontwikkeld dat er eigenlijk 4 verschillende fases zijn voor deze jongeren. Dus eigenlijk binnen Root Foods in een veilige omgeving met de juiste begeleiding en met de juiste ondersteuning, werknemersvaardigheden te ontwikkelen, arbeidscompetenties te ontwikkelen. Want ze komen niet per se uit de horeca dan? Nee, zeker niet. En de horeca, dit omvat ook veel meer dan alleen horeca. Ja. Dus naast de horecawerkzaamheden zijn er ook jongeren die meehelpen met social media, met planningen, noem maar op. Nou goed, wat ik zeg, wij vallen onder Plintos Mutser Stichting. We zijn hulpverleners. Dus dat betekent ook dat de jongeren die bij ons aanwezig zijn, die initieel starten, ook vanuit de zorgindicatie starten. Ja. Dat betekent dat dat vanuit een jeugdhulpverleningsindicatie is. Dat kan vanuit de wet maatschappelijke ondersteuning of vanuit de WLZ, de wet langdurige zorg. Precies. Daarin maken we voor iedereen een maatwerkplan. En dan gaan we kijken wat het doel en het perspectief gaat zijn. Nou goed, de jongeren die bij ons starten, daar wordt een ontwikkelplan voor gemaakt. En dat kunnen dus competenties zijn zoals bijvoorbeeld sociale vaardigheden ontwikkelen. Nou, waar leer je dat beter dan in de horeca natuurlijk. Maar er zijn ook jongeren met een diagnose. We hebben eigenlijk alles wel een beetje in huis. Ja, wie kan er hier komen koffie drinken, lunchen? Eigenlijk iedereen buiten het Flexieforum ook om. Ja. Dus we hebben tegenwoordig, we zijn nu 3,5 jaartje open. Ja. Veel gasten ook uit de buurt wat hier naartoe komen. Ze weten ons te vinden. Dus ik moet zeggen dat we hartstikke tevreden zijn met hoe het loopt en ook met hoe de trajecten voor de jongeren lopen. Ja, dus voor de mensen die naar dit programma kijken, die kan je in ieder geval al een keer van harte uitnodigen om hier lekker te komen lunchen. Eigen gemaakt. Ja, huisgemaakt alles. Huisgemaakt. Ja. Nou, hartstikke goed. Bedankt. Veel succes. Dankjewel. Bedankt. Anthony, hoe zijn we van u? Ja, we zitten hier op de kopse kant van het Flexieforum. Ja. Zoals je gezien hebt, van een heel veelzijdig gebouw. En hier op de kopse kant is een voedselbank gehuisvestigd. Vanaf de eerste uur zelfs van het Flexieforum. Ja, een bijzondere ruimte eigenlijk. Hè? Een hele bijzondere ruimte. Ja. Waar we nu zijn is de winkel van de voedselbank. Ja. Tot een paar jaar geleden, zeg 1,5, 2 jaar geleden. Want dit is eigenlijk de eerste winkel van de voedselbank in Burgside. Hadden we uitdeelpunten. Bij die uitdeelpunten konden mensen in een tijdslot dat ze hadden
een voedselpakket komen halen. En dat voedselpakket dat bestond dan uit droge kruidenierswaren, groente, fruit, zuivel, vlees, vis. Ja. Er was een pakket wat je kreeg, dat nam je mee en dan was je weg. Maar je stond wel buiten in weer en wind voor iedereen te kijken, te wachten totdat je je spullen kreeg. Ja, ja. Je had daar ook verder geen zeggenschap in. Dus als je 6 je weken kreeg een pakket eigenlijk. Precies. Had je 6 weken achter elkaar pindakaas of stroop en je hield er niet van, ja, dan had je dat. Nu doe je in de winkel je eigen boodschappen. Ja, ja. En je bepaalt zelf wat je eet. Daar heb je zelf zeggenschap in. Ja. Die uitdeelpunten waren niet meer van deze tijd. Dit is veel menswaardiger. En ook voor de eigenwaarde van de mensen. En hoe werkt dat dan precies? Dat is heel simpel. Je komt door de voordeur naar binnen toe. Je hebt een pasje. Ja. Dat pasje geef je af aan de balie. Ja. Ook weer met een tijdslot. Hè. En we hebben hier een aantal medewerkers rondlopen. Allemaal vrijwilligers. Want iedereen die bij de voedselbank werkt, is vrijwilliger. Ja. Ik ben voorzitter van het bestuur, maar ik ben vrijwilliger. En de mensen die de dagelijkse gang van zaken rollen, dat zijn vrijwilligers. Die zijn wel 24 uur per dag bezig met de voedselbank. Dus er is geen enkele betaande job. Nou, je komt binnen, je geeft je pasje af. Een van de mensen die hier is, die begeleidt je. Want die mensen die weten wat er op dat moment in de aanbieding is. Mensen hebben wel eens vragen van, ja god, hoe kan ik dat nou combineren? Nou, daar krijg je gewoon advies in. We werken met een kleurcode. We hebben een geel kaartje, een blauw kaartje en een rood kaartje. Iemand met een blauw kaartje, en die kaartjes die kun je zien op de schappen. Iemand met een blauw kaartje, dat is een eenpersoonshuishouden. Ja. Tussen de 2 en 3, 4 personen is geel en rood is meerpersoonshuishouden. En afhankelijk daarvan mag je spullen uitzoeken? Ja, maar ook meer spullen bijvoorbeeld. Bij het ene krijg je 1 product, bij het andere krijg je 2 of 3 producten. Dat is een beetje afhankelijk van de status. Maar dit is een hele serieuze aangelegenheid. Ja. Heel veel mensen die in Nederland nog onder de armoedegrens leven. Ja. Hè? En natuurlijk ook hier in deze omgeving. Dus misschien dat andere mensen zich dat helemaal niet realiseren. Ja, dat klopt. Parkstad heeft van oudsher natuurlijk een veel grotere sociale problematiek dan de gemeentes in het noorden van het land. Nou, en wij hebben dus nu die winkels hier in Kerkrade en Heerlen, maar we hebben ook in de westelijke mijnstreek in Geleen. In het centrum hebben we een winkel. En we hebben sinds kort een winkel in Maastricht. Maar als je nagaat dat er in Nederland een hele dikke miljoen mensen onder de armoedegrens zitten. En dat wij van die meer dan 1 miljoen mensen er maar 100.000 bereiken. Dan kun je nagaan hoeveel dat er nog onder de radar zit. En die mensen die bereiken we niet. En dat is natuurlijk heel erg jammer. Zeg maar, hoe bereik je de mensen in Kerkrade? Hoe doen jullie dat? Die krijgen daar voorlichtingsmateriaal over? Of het gaat wel via de gemeente? Of, Iedereen die vindt dat hij in aanmerking komt voor voedselhulp. Ja. En je komt in aanmerking voor voedselhulp als je niet in staat bent om in je dagelijkse voedselbehoeften te voorzien. Dan mag je je aanmelden bij de voedselbank. Ja. Wij werken heel veel met schuldhulpverleners, met maatschappelijk werk en dergelijke. Die melden meestal ook de mensen aan, want die hebben meer zicht op datgene wat er in gemeentes gebeurt. Maar je kunt je in principe ook zelf aanmelden. Als je een leefgeld hebt dat zeg maar grosso modo onder de €300 zit per maand, dan kom je in principe in aanmerking voor voedselhulp. Het is geen recht, het is een gunst die je krijgt. Ja, precies. En heel veel mensen hebben zoveel schroom dat ze ook helemaal niet durven. Dat is een flinke drempel, hè? Het is een hele grote drempel. Hè? Wat zeggen, moeten de buren wel niet zeggen. Ja. Heel veel mensen denken ook dat ze inferieure producten krijgen. Is niet zo. Dat is helemaal niet zo. Wij hebben als Voedselbank Limburg-Zuid hebben wij 2 functies. Wij zijn regionaal distributiecentrum en we zijn lokale voedselbank. Als regionaal distributiecentrum voorzien wij alle voedselbanken in Limburg van voedsel. Wij hebben een aantal mensen, vrijwilligers in dienst, die stad en land afschuimen om aan spullen te komen.
heel vaak ook regionaal. Wat we niet kunnen krijgen, dat kopen we uit eigen middelen. Bijvoorbeeld heel veel ontbijtspullen, die krijg je bijna niet. Je moet je voorstellen dat grote winkelketens, die hebben of overproductie, of die zitten met producten die tegen een houdbaarheidsgrens aan zitten. Nou, die komen vaak naar ons toe. Overproductie bij voedselfabrikanten wordt trouwens steeds minder, want voor ons wordt het ook steeds moeilijker om aan spulletjes te komen. En winkels zijn ook... Gaan zuiniger produceren. Precies. En je ziet ook bij winkels als Albert Heijn en dergelijke, die hebben die 35% regel. Ja, als producten tegen het einde aanlopen, met name de versproducten. Ja, maar dus de producten komen van de supermarkten, et cetera. Ja. En daar zorgen jullie zelf voor dat die voorraad er komt hier. En wij bevoorraden alle winkels. Ja, dat klopt. Nou, mooi werk. Ja, meer dan. En ook dat het zich hier weer allemaal dan verenigt in dit multifunctionele centrum. Als je nagaat dat wij heel Limburg moeten voorzien, dan betekent dat wij voor 6 weken voor al die winkels producten op voorraad moeten hebben die we uitgeven naar die winkels. Dus dat zijn 180.000 maaltijden eigenlijk die we daar... Ja, dat is imponerend. Dat is echt geen... En dat met vrijwilligers. Dat met vrijwilligers. Ja. En allemaal met vrijwilligers. Er is niemand betaald. Veel succes. Mark Hazen zitten we hier dus. Hij is kwartiermaker van dit project, zeg maar het Santa Maria Flexieforum project, zal ik allemaal samenvatten. Ik denk dat ze zelf het beste kan vertellen wat dat is. Ja, kwartiermaken is eigenlijk het beginnen met een project. Ja. Aan zich wordt het nog geen project, het wordt een leegstaand gebouw. Hè? Ja. En ik word als eigenaar van MC Advisory ooit gevraagd door de gemeente om een verhaal te maken rondom leerwerkbedrijven. Dat heb ik ook gedaan en tegelijkertijd zag ik vanuit mijn oude huisvesting op Siemel hier een prachtig gebouw staan. Leeg, niet in gebruik, eigenlijk net nieuw, hè? 2005 opgeleverd. En denk ik, het is toch zonde, hè? Toen ben ik een keer hier komen kijken en denk ik van wat kunt ze nu vanuit wie zo'n gebouw uitziet, hè? Wat kunt ze daar nu aan functionaliteit toevoegen? Die past bij wat een gemeente wil en die past bij wat het gebouw kan. Ja. En toen zijn we eigenlijk terechtgekomen op een soort van bedrijfsverzamelgebouw, maar dan niet vanuit één sector, of bedrijfsleven of maatschappelijke organisaties, maar wat je zag, wat ze met dit gebouw eigenlijk heel goed kent, is een mix maken van functies die elkaar onderling versterken. Dus wat de gemeente wil, wat maatschappelijke partijen willen, wat commerciële partijen willen en organisaties die er tussendoor zweven, zoals een Mutsert Stichting, hè, dat is feitelijk een normaal commerciële organisatie, maar wordt door overheden gefinancierd. Ik noem dat altijd semi-commerciële instellingen. Nou, die mix van activiteiten en mensen, dat moet ervoor zorg dragen dat zo'n gebouw gaat leven. Daarom hebben we ook het thema van het gebouw in de tijd werken, leven, leren genoemd. Dan moest je kunnen leren, dan moest je kunnen werken, maar dan moest je die ook prettig voelen en leven kennen. En dat wordt niet alleen gecreëerd door partijen samen te brengen, hè, maar dat wordt ook gecreëerd door events, activiteiten samen te organiseren. En zo'n gebouw is dit. Ja, met een fantastisch restaurant, met een fantastische eventplein, boeteruimte die geweldig is, hele mooie kantoorontwikkeling. Als ze dat allemaal bij elkaar gooien, en ook een fantastische kookstudio natuurlijk, als ze dat allemaal bij elkaar gooien in een mix, dan trekken ze en lui aan die hier willen werken, maar ook lui die hier willen komen. Dus dat stond zich toen voor ogen, zo ongeveer, dit. In eind 2017, begin 2018. Ja. En het eerste wat ze moest doen is natuurlijk een raad overtuigen. Hè? Dit soort gebouwen, hè? Dit is toch alles bij elkaar. Hè? Santa Maria en Flexieforum is 18.000 vierkante meter gebouw bij elkaar. Hè? Moest een raad toch weten te overtuigen dat ze centjes willen stoppen in de ontwikkeling, de herontwikkeling van zo'n gebouw. Wat eigenlijk al 7 jaar leeg sting. Hè? Daar hebben we een plan voor gemaakt. We hebben presentaties voor de raad gegeven. En die zagen gelukkig, doe maar. Hè? En toen zijn we begonnen, samen met de gemeente Kerkrade uiteraard. Hè? Met alle ambtenaren en medewerkers. Om hier een fantastisch gebouw van te maken. En dat blijkt vandaag de dag ook. Hè? En is het werk nu afgerond? Nee, het is nooit afgerond.
Kijk, de kindse ruimtes verhuurd hebben en dan zit het vol en dan komt er af en toe een weg, komt er af en toe een bij. Maar het concept van het gebouw is niet ruimte verhuren. Het concept van het gebouw is community building. Gaat toevoegen aan het gebouw. En als ze dat kunnen doen, en steeds meer mensen interesseren om naar dit gebouw te komen, dan nou ja, ik kan zeggen, heb ik mijn doel bereikt, maar dat moest ze continu blijven doen. Dat is een continu proces. Ja, dat is een continu werk. Dat is nooit klaar. Nee, dat is in principe nooit klaar. Dus en dan wil ze ook steeds dingen doen die passen bij de dan passende tijdsgeest. Hè? Ja. Wat voor 5 jaar geleden deden, is niet meer wat ze vandaag de dag moest doen. Moest er alleen voor zorgen dat natuurlijk niet een spanningsveld ontstaat tussen de belangen van de verschillende doelgroepen. Ja. Kijk, Guido Dieter zit ook in het pand, hè. Die moet af en toe repeteren voor zijn concerten. Ja, dan moest ze niet een trommelvereniging op dezelfde dag organiseren. Nee, precies. Want dat gaat niet. Dus maar dat is organisatie. Dat is organisatie, daar moest je wel een beetje op letten. Ja, maar als een gebouw populair wordt, hè, bedoel, dan kan het zoveel op de gaaf komen. Dat ze op een gegeven moment het zich een beetje kwijt. En nou ja, dat is de truc om daar goed op te letten en tegelijkertijd toch ervoor te zorgen dat er een gezonde toestroom van mensen komt. Ja. En dat het gebouw blijft leven. En ik zeg altijd toegevoegde waarde blijft leveren. Want dat is wat zich hier wil. Ja, en nu hand voor dus deze volgende stap, waarschijnlijk helemaal niet de laatste stap, maar... nou ja, qua gebouw wel, hè, want ik denk niet dat de buurt het voortvindt dat er hier nog een gebouw bij zit. Maar de kent met de ruimte is nog een hele hoop ze nog heel veel dingen had. Ja. En wat brengt dit nu? Nou, dit gebouw brengt deze toevoeging brengt historisch veel, hè, want n'importe welke kerkraad de Naarse spreekt, hij heeft altijd gehad met dit gedeelte van het gebouw gehad. Hij heeft hier op Zwal gezeten, kent het. Hij heeft die de kunstvereniging ingezet, of de Stichting Kunst, hij heeft die ingezet. Hij heeft dus ooit naar kunstentoonstellingen komen kijken of zo. Ja. Maar qua gebouw wordt het natuurlijk een gedroog, wat er nog stinkt. En daarvan hebben we toen gezegd, wil ze dit gebouw toevoegen aan het concept Flexiforum, als een echte toegevoegde waarde, moest er wel een mooi gebouw van maken. Ja. En volgens mij is dat wel. Dat is gelukt. En ook nog energievriendelijk, hè? Ja. Want dat was ook een doelstelling, zowel voor Flexiforum als voor dit gebouw. We moeten ook aan duurzaamheid gaan doen. Hè? Dus het moet ook, dit is helemaal van het gas af, dat ging bij Flexiforum niet. Maar dit gebouw is gasloos, draagt volledig op elektriciteit en het is een enorm comfortabel gebouw, denk ik. Nou, hartstikke natuurlijk mooi. Ook stedenvaarttechnologie in. Hè? Dus dat werkt. Dat werkt. En ik denk dat ook net als in Flexiforum de huurders hier elkaar gaan vingen en de huurders in Flexiforum gaan vingen om datzelfde te doen als wat Flexiforum ook deed. Het klinkt heel hoopvol. Ja. En enige uitdaging is parkeerplaatsen, maar goed. Ja, nou, dan moet er gaat op de vinger zien. Ja, het is altijd gaat op de vinger. Ja. Voor elk probleem is een oplossing. Ja, hartstikke schön. Ja. Dank voor de toelichting. Graag gedaan. Marcel Michiels, Ilona Kessels, één ding moet ik andersom zeggen. Ja. Walk to Survive, evenement in het Stadspark op, wanneer is het al, even kijken, 14 en 15 juni. En nou ja, vertel eens, wat is het? Ja, we gaan voor de tweede keer wandelen voor het goede doel. Hè? Het goede doel is de strijd tegen kanker. Ja. Dat hebben we 2 jaar geleden eerste keer gedaan in het Stadspark in Kerkrade. Toen enorm groot succes. Hè? Ondanks dat het de eerste keer was op een nieuwe locatie in een hele andere omgeving, een natuurlijke omgeving. Maar wel een groot succes. 2 goede doelen, altijd 1 onderzoeksdoel. Ja. MUMC Plus in Maastricht. Hè? Ja. En het andere doel is het Toon Hermanshuis in Parkstad. Dat is ook dit jaar zo. Het goede doel is dit jaar de Vinci-studie. Vinci-studie is een studie die leefstijlfactoren en borstkanker met elkaar verbindt. Dus wat is het effect van leefstijl op borstkanker? Krijgen, terugkrijgen en genezen.
En het andere goede doel is dus weer het Toon Hermans Huis Parkstad. Hè. Daar gaan de gelden naartoe. Ja. Nou, voor wandelen 2 dagen lang. Eigenlijk 3 dagen. Hè? Eigenlijk 3 dagen, net. Ja. We hebben op vrijdag in samenwerking met Martin Boeber grote kinderloop op vrijdagmiddag. Om de kinderen ook in elk geval in contact te brengen met de materie, hè, met het onderwerp. En vooral ook een beetje proberen kanker een plek te geven, hè, want het maakt een deel uit van ons leven. Dus op vrijdag is een kinderloop met Martin Boeber. Op zaterdag en zondag lopen we voor 2 dagen lang met individuen of teams voor het goede doel. Ja, en wie gaat het dan? Want die lopen dan een bepaalde route of die lopen gewoon door het park? De route is door het park, dus ongeveer 600 meter. Met een afkorting, en dat is een uniek project van een teamlid, het Walk to Survive straatje. Aha. Dus de mensen kunnen of een hele route lopen of even door het straatje stilstaan bij dierbaren, even hun momentje nemen. Ja. Dus, maar het is eigenlijk het hele stadspark, van bovenaan de verkeerslichten tot aan de bomen. En dan kan ze dat zo vaak mogelijk, dat rondje doen en dan kan ze die grote sponsor of zo. Of ja. Onder andere. Of mensen, hè, er is een goede doelenmarkt. Want dan moet er eens geld binnenkomen natuurlijk wel. Mensen schrijven in, betalen €15 voor een individuele inschrijving, krijgen daarvoor een shirt. Met dat shirt mogen ze dus lopen, mogen ze 2 dagen metlopen. Uiteindelijk zien ze teams die zich samenpakken en die allerlei initiatieven nemen, van pubquizzen tot en met een markt op het terrein zelf, waar ze producten verkopen. En alle inkomsten die daarmee gegenereerd worden, komen ten gunste van het goede doel. En dat is dus de Walk to Survive. Ja, ja. En ook het straatje waar die Lona zit. Op het straatje zie je van die paaltjes met bordjes à la museum, zeg ik maar even. De kind dus zo'n bordje bijvoorbeeld, kind ze dan huren. En op dat bordje kind ze een eigen tekst of een tekening van een nabestaande. Of een gedichtje of een herdenkingspunt. Ja. Waarbij ze dus inderdaad, hoeveel? 50 stuks. 50 stuks. 50 paaltjes 50 van die bordjes op dat straatje als gedenkplek van mensen die ontvallen zijn, mensen die er nog zijn, et cetera. Heel bijzonder. Ja. Dus het hele park is in het teken van de strijd tegen kanker. En we hebben 3 ceremonies. Daar hebben ze een begin in het kader van ontmoeten. Dat is echt erkennen, herkennen, welkom heten, begroeten. Dat is meteen bij de start op zaterdagmiddag om 12 uur. Dan hebben we zaterdagavond tussen 11:15 en 11 uur is er een stilteceremonie, een stiltemoment, waarbij het park eigenlijk alle verlichting uitgaat. Het park volledig is uitgelicht met kaarsenzakken rondom. Die kaarsenzakken kunnen ze ook weer kopen, beschilderen, betekenen. Allemaal in het kader van gedenken, herdenken, denken aan. En dan lopen we ook 2 rondes in volledige stilte. Dus dan gaat muziek over in stilte en dan is er een stiltemoment. En de tweede dag steekt de afronding in elk geval een teken van feest. Want uiteindelijk vieren we natuurlijk ook het leven met z'n allen. Ja. Want we hopen dat we er met z'n allen, dat we er een zo mooi... En wie ziet dat feest? Is dat lekker muziek? Leuke muziek, gezelligheid, sfeervol. Het uitluiden van het evenement. Er is een grote veiling. Veiling ook weer, waarbij ze leuke dingen kunnen veilen, kunnen kopen. En de opbrengst gaat volledig naar het goede doel. Ja. En goed, kijk, wat kan er nou heen, maar in de hoop zijn hij natuurlijk dan al mee bezig. De teams die zijn eigenlijk al... teams die zijn eigenlijk al na de laatste editie zijn die weer begonnen met nieuwe acties. En op dit moment zijn er 18 teams ingeschreven met een 10-15-tal deelnemers per team. Er zijn ook teams met 4 of 5 personen. Maar die doen ludieke acties eigenlijk al het hele jaar door. Heb je een voorbeeld? Een pubquiz hebben een team gedaan. Een ander team heeft 3 meiden, die hebben de Kennedy Mars gelopen. Die hadden een eigen t-shirt laten ontwerpen met een QR-code erop. En die hebben zo €1100 geld binnengehaald tijdens hun Kennedy Mars. En we hebben natuurlijk de merchandise die we verkopen, de drinkflessen, de petjes, pinnetjes die je kunt opsteken. En de teams die doen alleen maar ludieke acties. Gisteren was er een team op de straatmarkt en die deden loodjes verkopen en dan konden de mensen enveloppen trekken en prijsjes winnen. Dus, en wanneer horen we dan wat het gaat ophoudt? Dat horen we in de media? In principe is er een slotmomentum op zondagmiddag 4 uur. Dan overhandigen we eigenlijk de checks aan de goede doelen. Dat doen we samen met de burgemeester. En dan hebben we de bruto opbrengst dan voor elkaar.
daarna zie je nog een hele periode dat naeilt. Daar blijft nog geld binnenkomen. Ja. En de vorige keer, 2 jaar geleden, hebben we uiteindelijk begin oktober in het Toon Hermanshuis hebben we toen de definitieve opbrengst, de netto-opbrengst gecommuniceerd. Dat was 2 jaar geleden 32.500 euro voor de 2 goede doelen. En het doel is natuurlijk om dat dit jaar nog flink te laten stijgen. Te overtreffen. En we zitten goed op weg. We zijn erg goed op weg. Ja, dat is een fantastisch bedrag natuurlijk, dat alleen al. En de stichting Ginkgo, dat is... Dat is de organiserende stichting. De organiserende stichting. Ja. Betekent dat nog het? Ginkgo biloba-boom. Ja. Dat is een boompje. Ja. Het boompje wat staat voor hoop. Symbool voor hoop eigenlijk. Ja. Boompje waar ooit, toen de atoombom viel op Hiroshima... en alles ter ziele was, alles vergaan was... het eerste boompje wat opkwam, was een Ginkgo biloba-boom. En daar is eigenlijk de stichting Ginkgo van afgeleid. En we zijn een mooi symbool. Ja, we zijn een club van 12, 13 vrijwilligers. 13, fanatieke mensen. En dat gaat van huisarts tot... Ja, van alles en nog, het zit erin. Mensen die beroepsmatig met kanker in contact komen. Maar ook mensen die het persoonlijk had getroffen. Of die gewoon het doel als sympathisant omarmen. Ja. En dat is een zeer fanatieke groep. Het doel een warm hart toedragen. Het doel een warm hart toedragen. En heel fanatiek zijn. Enthousiast, ja. Net zoals de teams. Zo heb je ook in het organisatieteam... En recruteren jullie dat ook een beetje? Dat je zegt dat je die teams gaat benaderen of dat je groepen benadert? Ja, zeker. We hebben de teams van 2 jaar geleden natuurlijk allemaal aangeschreven. Willen jullie wel meedoen? Vinden jullie het leuk? Er komt een tweede editie. Er zijn ook teams die zich spontaan aanmelden. We hebben een actiepagina. We hebben de website, stichtingginkgoparkstad.nl. En op die website staat een actiepagina waar de teams kunnen inschrijven. Dus, en mond-op-mond reclame en jezelf bekendmaken tijdens evenementen, dat helpt ook heel veel. Ja. Nou, fantastisch. Geweldig. Veel succes gewenst. Dankjewel. Dankjewel. Op de 14 en 15 juni. En 13 juni. En 13 juni. Staat er nog niet op, maar... En de wandelschoenen aan en dan komen en de beurs meebrengen. Of tegenwoordig. En ook een drankje en een hapje. Een drankje. 2 dagen lang muziek, podium. 2 dagen lang optredens. Dus of voor jullie die net zuur op de bezen, die kennen in ieder geval. Die kunnen ook genieten. Du kunt smakkelijk komen. Waar ik ga genieten? Zo, we zijn nog persoonlijk op het einde. Veel plezier en veel succes. Dank je wel. Bedankt voor het leuke gesprek. Dank je wel. Dank je wel.
naar de evenementenkalender van de maand juni. Er is natuurlijk gewoon bomvol, zo wie je went, ze vullen hem op te nemen. En er kiezen een paar highlights en de rest vindt er op de website. Koopzondag is dit jaar op Pinkstermondag. En wel de 9 juni, en dat speelt zich af in Kerkhoffscentrum, is Mercato. De Pinksterbraderie Carbonpop, Pinkstermaandag 9 juni, vanaf 10 uur, Carbonplein. Walk to Survive, zaterdag de 14e en zondag de 15 juni in het Stadspark. De kermis in het centrum is van de 27 juni tot en met de 2 juli. En nou ja, dat worden de highlights. Wie je zegt, kijk op de website www.beleefkerkrade.nl/agenda. En wanneer er nog hier erbij neemt wel gaan op de website, dan los dat wissen met een e-mailtje aan beleef@kerkrade.nl. De 5 juli in de Heidse Trefhand voor speciaal concert, het bevrijdingsconcert van de Harmonie Sainte Marie van de Graat. En met nog meer artiesten en medewerkers in van zo overhand. Met twee prominente heren uit de verein. Hey, bij mij er dus Arne Essers is de coördinator van het concert. Ja. En speelt er zelf? Ja, stemmt. Welk instrument? Ik ben de hoornist van de verein. Hoornist en dan Marcel Junge, natuurlijk bekend als trompetist, maar ook de regent van de Harmonie. Dat stemt. Welkom. Dat stemt. Het bevrijdingsconcert. En vertel, wat je er werden, wat... Ja, wat je voorziet, of je wat je illusie. Ja. You know. Ja, wat voor inderdaad aan het beoogd doen is keer is inderdaad, ja, er zijn nu 2 bevrijdingsjaren, hè, zoiets dat zo schön zeggen. En nou inderdaad bij je zes en zeggen, we willen er toch iets schöns aan geven. En vooral nog wel het grootste verhaal van de Tweede Weltkrieg in dat bevrijdingsconcert, dat kennen we onderhand wel. Maar het perspectief wat vuur nu wel een beetje heeft, is nu toch Kerkgrootje. Dus dan ook de verhalen hoe Kerkgroot iets ziet, dat voor die kennen een beetje aan de lu en dan begeleid met een stukje muziek erbij. Ja, dus met het oog op Kerkgroot, zeg maar. Wat is hij gebeurd? Ja, de klinkverhalen. De bevrijding was natuurlijk in september hè, van 1944. Zeker, zeker. En met als gast natuurlijk de Huub Schetters. Ja, die had inderdaad dus ook het historisch perspectief neemt hij met. En dat had hij het met zijn nemen, denk ik wel. Hij had zeker het met zijn nemen. Hij had heel veel kennis en kunde en nog dingen wat hij had, wat hij wel metnemen en nog vertellen aan de lu. En van daarbij ook zie. Dus je kunt er aan het woord, zeg maar. Absoluut. Bij ieder thema van 5 thema's. Ieder je het vertellen. En dan kunt het tussendoor. Ja. Voor jij van 5 minuten, het zal wel veel langer worden. Maar ik had een gesprek met hem, je had dat toen voor 2 stonden. Ja. Even te horen of we dat zo willen doen. Ja. Maar geweldig, ja. Ja, en dan volgt erbij je zoet, ja, de stukken die is erbij zoeken bij de oven zelf. En dan is er met de Huub besproken en dan voor de man een koor Davidje voor om daarbij te helpen. Want voor een aantal stukken die ook met koor gezongen werden, die voor Jan zeer willen maken. Ja, dan zullen we daarbij met de Charles Stefan, die tot derrière. Ja, en de koor is ook in hetzelfde gebouw, waar hij je treft, dus dat is wel handig, een beetje communiceren zo. Kunnen zich elkaar tegen en dan kan ze even verstand van zaken bijkallen. Ja, dat is wel een samenwerking. Dat is leuk hoor. En wat je verloesteren daar, wat je verhuren? Ja, van die thema's, ik moest toch kopen met de Arne de beste wie mij, denk ik, de themaatjes. Ja, ik kijk over de thema's inderdaad. Voor mij kijk ik in de vuurbereid, de voorbode van de oorlog. Ja. Wie beleven ter Kerkgrootje data, want we horen natuurlijk de Eerste Weltkrieg in je dank houden ze. Ja, wie aan ze beleven, nou zo voor eiken maar meer. Een stapje dieper toe in een tragedie van de krijg en dan hebben we als laatste de bevrijding. En dan de bevrijding. Ja, precies. En ken je nog iets over de muziek? Of, ja, we doen ook met de koers samen, dus niet alleen maar jullie in de beurt. Benedictus doen voorspellen, dat is geweldig. Met de van Carl Jenkins. Ja, juist. We kennen ze maar, ja. Ja. Van Holocaust, het had van Feuerens op concours, Jans gespeeld, dat zijn 6 delen van Morten Gold. Ja. En dat doen voor eigenlijk de Treurmars. En dat is van Babi Jar, een tragedie die afgespeeld had. Ja. Kan iedereen eens opzoeken, dat is wel indrukwekkend. Ja, dat is indrukwekkend. Kijk, dan mensen met die muziek en dan, dat is dus wat voor zouden het speciaal is. Je zich er een beetje in verdiepen en dan werkt ze toch. Ja, dan combineert ze dan met videobeelden of met foto's of... ja, beide. Dus het is een beetje audiovisueel spektakel, zeg maar. Zeker, ja, daar zijn ze dat heel schön. Ja. En van bijvoorbeeld van de film, Saving Private Ryan, daar komen natuurlijk ook de beelden van langs. Maar ook inderdaad, hand van inderdaad, hoe het gemeentearchief zijn voorbeelden op het zoeken voor natuurlijk een beetje hoe spekkels er hij inderdaad krijg je wijs om daar ook je van beelden of foto's of je van nog Huub Schetters zelf erin te krijgen van hoe het Jans lokaal te krijgen.
Maar dit is natuurlijk al een iconische muziek. Ja, behalve de laatste bevrijdingsmedley. Dat is een beetje Amerikaanse... Ja, een beetje zo wat op de 5 mei op de Dam, maar je speelt weer dat slotnummer, dat is 90% hetzelfde. Wat is dat dan? We Meet Again is uiteraard de allerlaatste, die dingen, waar zijn de appeltjes van oranje weer, die dingen. Ja. Maar zie je trouwens, de hoofdvloei van de jeugd, die kennen die liedjes eigenlijk niet hoor. Nee, dus ik weet dat ouders, dat zal dat wel zien dan, denk ik. Ja. Nee, maar dan wel, dat is een leuke ervan. En dat zingt er Koer ook mee, de hand van de opname van Jehovah. Dus dat is ook wat samen is. Dus het is serieus, maar het is ook amusement. Ja, het begint heel serieus, moet ik wel echt wel zeggen. Ja, en dan kunnen ze op een gegeven moment natuurlijk, wie er krijgen kunt, een stukje verzet, dus ook soldaat van Oranje spelen voor. Dus daar hadden we ook, kan bijna een bereik op zoeken zetten. Die bekende melodie. Melodie. Handval op cd's van de Rogier van Otterlo. Weet je cd nog eens? Kerkraad, met alle verenigd, jaren geleden. Serieus, ja. De archivaar zat hem je voor in het archief. 1993. Ja. In het kader van de bevrijding? Nee, dat wordt toen een cd, dan wordt het toevallig dat... Ja. Maar ja, wel leuk, ja. En nu kennen KTL, hoor. Moet ze nog... kennen allemaal, of? Ja, zeker. Er zit nog kaarten beschikbaar. Jullie kennen jou naar Tikli.nl. Dat is een initiatief van VVV Zuid-Limburg. Wordt inderdaad digitaal eigenlijk, die ticket, kent je. Dus ook de Harmonie, die naar 2025 is. Zo, dat is wel... Ja. Ik zie het echt staan, www.tikli.nl. Ja, dan kan ze zoeken op een bevrijdingsconcert of op de Harmonie en dan vindt ze meteen de keertje. En dan een geweldige oven voor tientje, dat valt er allemaal mee. Inclusief en ook nog lekker drankje erbij. Lekker drankje erbij, dus dan kunnen ze nu rustig binnen. En dan nou voor eigenlijk een schön verhaal te vertellen, inderdaad, over Kericho en er kreeg. En dat met schön muziek erbij. Hoe wordt er Wim je zat het presenteert? Ja, van een goede presentator, Wim de Groot. Dus dat deed erbij ook die verhalen vertellen, nog Alektriaanse over en neekallen, om het nog een beetje statig te houden en nog op zijn manier dat ze kunnen presenteren. Hartstikke goed, veel succes. Dankjewel. Heel leuk, dankjewel. Proef ze nog best iets ziet. Heel leuk. Want het is vlot dat er van Julius Wietse dingen zo. Ik weet het, maar Tjeetje we zijn al langer bezig. Dus. Daar is alle vertrouwen erin. Het werd een beetje fine-tunen, zeker er alle vertrouwen erin. Schön. Heel veel succes. Ja, hartstikke bedankt voor de uitnodiging. Ik wens u een uitverkocht huis. Dank je. Bedankt Joost. Ja, super. Dank je. Sommer. Lass de Sonnenstrahlen schingen, lass dich los mit Fingerlinge, lass de Wärmte dich ins Döje, lass het oude grievend neue. Lass het schörje mit de Sörje, lass dich joa en denk am Mörje. Lass uns joa en jonje nisse, lass het denken en het wissen. Lass het waarde macht dich Spaß, en dat het loslassen niet meer was. Ja, bij wie gaan er dus EKH Goudwinde. Dat is de eerste Kerkraadse hengelsportvereniging. Goudwinde bestaat 75 jaar en ze vieren dit jaar fest natuurlijk. En we hadden al het feestje met stereo gehad. Daar kunnen we nog niks over klappen. Nee, dat durven we niet. Nee. En, maar er komt dus wel vertellen natuurlijk. Wat allen nog niet passeren. Maar iets zegt over de verein zelf. Wat? 17 juni in 1950 had Alex Pelzer die vereniging opgericht. Ja. En we zijn begonnen op de VVV-vijver. Ja, dat is in de Haam. In de Haam, in Jaansklinkvijver. Ooit een geschenk van de VVV aan Kerkhoff? Ja, in verband met... Wat wordt er nog een? Dat weet ik niet meer. Maar dat was het zo. De VVV-vijver. We houden alleen door een klein probleem, of ze houden een klein probleem. Ledenstop. 12 leden, meer niet. Daarna is er Alex Pelzer, dat was chauffeur van de burgemeester. Die had toen op een moment met de burgemeester, wanneer ze ergens heen waren, en je babbelt. En op een moment, er was zoiets dat de kasteelgracht ergens sting. Ja. Die kroegen we. Ja. Onder één voorwaarde. Dat HSV ons genoegen Rolduc. Och, die had voor nog.
De anger zie ik hoog. Dus er wordt net over de vijver gespannen. Dat die vissen beginnen. Ja, je kent zich voorstellen. Dat wordt binnen de grootste kierenkracht. Want dat is mijn vis en dat is hun vis. Zeehoes. Na een paar jaar had er eindelijk Rolduc de vijvers op Rolduc krijgen. HSV ons genoeg. En besteed nog allemaal? Besteed nog allemaal, ja. Die hand over 2 jaar, dan had hij 75-jarig. Maar strijd had er niet? Nee, ja. Nee. Kent je in de street nu, maar nee, absoluut nee. En wie verliest zijn zo dan? Weet je die van zo'n wijn? Momenteel 1050 aan 4. 1050 leden EKH Goudwende. En waar vissen die dan? Die vissen dan op Erestein? Gelukkig niet op Erestein. Nee. Dat zijn namelijk leden die vissen op de openbare wateren. Oh, de Maas, Kanaal en zo. Je bent dan wel lid van de... Je bent wel lid bij ons vereniging. Daar kiezen de vergunning en dat kennen ze. Oh, zo werkt dat dan? Ja, dat is een beetje, ja. Ja. Dat heb ze wisten. Ja, dat houdt ze dus we hadden de keer in 2... 3 visvereinen. We hadden Rolduc, EK Goudwende en Van Denkenbach. Nee, we hadden nog één. Haanrade. Had en een vijver op Haander. En dat is een geslagen groep die alleen maar op kaper vissen. En voor de rest, ja. Okay. Maar dat zijn eigenlijk... En nu 75 jaar. En de hand van zijn feestcomité. Ja. En dan is hij de voorzitter. Ja, dat was het net wie je doet. We zijn met 70 jaar zijn we begonnen. Want dat wordt het eerste jubileum wat we willen vieren. Ja. Alleen ja, er komt corona en ja. Oh, zo, ja, snap ik. De halve 70 plus. Ja, voor de 70 jaar is er zonnig. Ja, zeker. Is er een richtig jubileum. En wat zijn het, wat jullie van me doen? Ja. Ja, nu is er het vissen met steren. Is er ook nog het samenvissen. En ik wil... Samenvissen is 4 juni, onder andere. En dan wil ik nog een oproep plaatsen. Want dat gaat, zeker in de verzorgingstehuizen en wanneer kijkt u. Meld u aan bij uw verpleegkundige en vraag of er op hen mag komen. Er is toch plek voor door aan deel te nemen. Dat was even een oproep tussendoor. Want we kennen nog het aanmeldingen in je broeken. We hadden nog weinig. Nou, hier werd ook gevist met de Stichting Talent. Ja, dat zijn dan jongeren die het een beetje lastig gaan. Dat werd ook allemaal gefaciliteerd, onder andere van ons Sportvisserij Limburg en EKH de Goudwende. Wel even, want dat hij mag een compliment maken aan EKH Goudwende, want die zijn sociaal-maatschappelijk timmeren die heel erg aan de Gollenerweg. Die hebben de nodige vrijwilligers die daarbij helpen. Het samenvissen is voor ouderen. En die werden dan ook bijgestaan door vrijwilligers van de verein die hun helpen met vissen, de roes halen, van het heukje afhalen, wat terugzetten en wie alles werkt. Dus, en dat doen ze ook bij de Stichting Talent. Het GOC, dat is... dat staat voor... Geuniformeerd ontmoetingscentrum. Ja. Oh, dat zijn de veteranen. De veteranen. Ik ga het helemaal moeten opzoeken. Maar dus de veteranen, die doen er nog. Er werd er nog een voor georganiseerd. Ja. En dan gaan we nog een keer even naar Chris. Dat is als samen vissen. Oh, de hand van de viskaravan. Dat is een hele belangrijke. Ja. Dat is tot 12 juli. Ja. En dat werd echt fantastisch. De viskaravan. De viskaravan, ja. Dat werd geïnitieerd door Sportvisserij Nederland. Ja, omdat voor een jubilerende vereniging zijn, komen die af. En die hadden dan allerlei attributen bij zich die wat er uitgestald werden rond de vijver. En dat zijn toch simulators, dus dat kennen de kinderen, dat is tot en met 14 jaar. Die kunnen door aan deelnemen en dan kunnen ze ook eens voelen wat ze de grote vis dragen, wie vult dat. Zo'n meerval. Ja, bijvoorbeeld die apparaten kan ze instellen. Dus dan kan ze zo zwaar zetten eigenlijk. Dat geeft het ook een vis. Ja. En die kind dan door, je leert die kinderen ook van wie worden een vis van de hoog af, wie kan ik vissen. Dus er zijn nog medewerkers van de Sportvisserij Nederland. En dat is de viskaravan? Ja, de viskaravan. En dat is echt wel... en dan hand van nog, en dan geef ik het woord aan Chris. En de festival? Nou, nee, voor, het IVN deed er nog met ons mee. Het IVN deed er nog met, die zijn 7 juni. Want die zogenaamde slootjesdag. Dus het IVN kunt met materiaal en dan gaan ze met de kinderen de bar in. En dan kijken wat er allemaal voor leven is en langs de vijver. En zit er zelf ook
gepassioneerde visser, of niet? Ja, allebei. Ja. Ja, veel vis. En wat is daar nu? In de natuur zitten, rauwhaan. Ja, precies. In de natuur zitten, rauwhaan. Ja, het is natuurlijk vaak hoor, dat de lui dan zitten door. En ja, voor de beeldvorming. Kijken naar een dobber. Voor de beeldvorming is het zo, het is niet alleen naar een dobbertje kijken. Het is, wat Chris terecht zei, daar zitten ze in de natuur. Maar dat is ook de ogen en de oren van de natuur. Die is heel snel gaat signaleren. Zie je, zie ze, dan kan ze het melden. Dan weet ze precies op welke punten dat ze het melden kan. Kijk, wanneer ik zit te vissen en het biedt niet zo erg, kan ik ook genieten van een spinnetje, want we hebben ze maken tussen twee bloemetjes. Ik bedoel, zo moet ze toch zien. En wat we ook proberen, van hoe het festcomité, we proberen ook zoveel mogelijk jeugd erbij te betrekken. En dan de jeugd van Kerkgoor, want er werden ook vislessen gegeven op de scholen. Door ja, dat is wel hartstikke schön, dat er zoveel activiteiten zijn voor de jeugd. Ja, ontzettend veel. En de jeugd... We wisten niet of die aan kijken natuurlijk, maar in ieder geval... Wat Ozo's is... Website is er ook. De website is er, maar ouders die wel kijken, of de opa en de oma, die kunnen ook erop attenderen dat allemaal gaat plaatsvinden. En vereindigen met de versavond hoor. Ja. En is... Ja. Dan houden we natuurlijk op de maand in Kerkgoor. De 11 oktober is pensioen zou je plannen. Aan duur? Nee. Voor je eens binnen zitten in de grote zaal. Oké. En ik neem aan dat het er aftrap werd. Oké. Een sportcafé. Kijk, ja, een sportcafé. We zitten met op duizend leden. Met je bakken vis. Ook dat misschien, maar stel je voor dat al die 1000 leden komen. Ja, stel je voor hoor. Dat die zaal komen, dan zal het dan mag je de rode hal. Nee, dat weet ik niet. Nou, het werd... kijk, voor goed dan ik stond moet, denk ik wel. Nog twee. Maar voor ons natuurlijk veel plezier daar. En al die dagen. We hadden het oerse spreiden op het Janse jaar. Ja, en een jode toekomst voor de visverein. Zeker. En dan daarna op naar de honger. Dat denk ik, dat zien we zij wel. En volg de site van Beleef Kerkgraaf. Ja, doen we. En een man moet ik extra bedanken. Ja, doe dat. Dat is op Patrick Eipelaar. Echt waar? Ja. Ohne dem, wat allemaal gebeurd is, had je 4 net kunnen doen. Dan moeten ze maar voor de techniek maar kijken. Los van dat tre of sneeuw van dat roos. Bedankt. Ja, ik zou zeggen bedankt. Voor een leuk gesprek. Namens de IKH Goudwinde. En veel plezier. Dankjewel. Dankjewel. Voor je het wel gaan over de componist, een nieuwbouwproject aan de Nierspringsloze Kerk, of hand dat al eens een paar uitzendingen geleden, zoals we in de Villa Bergstein. En nu verhuren we wie dat er met steed. En dus bij mij Julia Mengelers, zeg ik het goed? Ja, zeker. En Tijmen Sentjens, zeg ik ook goed. Ja. En we gaan Nederlands praten, want jullie spreken geen dialect. Nou ja, dan is het makkelijker op die manier, hè? Dan is het niet alles makkelijk. Hoe ver staat het ermee? Ja, het gaat heel erg goed. We zijn volop bezig met de verkoop. En we mogen vertellen dat op 5 juni we gaan starten met bouwen. Dus officieel. Dus dat is over 14 dagen of zo ongeveer? Het gaat eindelijk van start. Daar zijn we heel erg blij mee. Volop bezig met voorbereidingen samen met onze aannemer Van Heur. Dus het gaat allemaal de goede kant op. Ja, dus jullie hebben eerst gezocht zeg maar, naar een aantal woningen die je verkoopt. En dan ga je, dus dat je de garantie hebt. Ja, we bouwen, Van Heur bouwt met woningborg, daar moet je 70% voor verkocht hebben. Maar we mogen dus nu gaan melden dat we 5 juni gaan starten met de bouw. En er zijn wel nog appartementen in de verkoop. Hè. Dus iedereen die zeg maar, geïnteresseerd is, vooral blijven aanmelden en kom vooral bij mij op gesprek. Maar dat stipje op de horizon, dat het klaar gaat zijn, komt steeds dichterbij. Dat is geweldig. En wat is dan de prognose? Of kan je daar niet veel over zeggen dan? Wanneer gaat de vlag uit dan? Zeg maar? We verwachten volgend jaar zomer klaar te zijn. Zomer 26. Zomer 26. Nog een jaar ongeveer. Dat is ook niet zo lang meer. Nee, het betreft een transformatie, dus dat gaat altijd vrij snel. Ja. En zijn jullie blij? Ja, absoluut. Trots? Wij zijn super trots als Breeks dat we het eigenlijk mogen aankondigen. En op 4 juni houden wij een startbouw-event. Waar we eigenlijk al onze samenwerkingspartners, wij zelf als Breeks, onze investeerders, kopers en hopelijk ook heel veel potentiële kopers kunnen trekken. Op 4 juni? Op 4 juni in de avond. Waar?
op de Nierspringstraat in ons voormalige Zeemanpand in de commerciële ruimte. Ja. Daar gaan we een hele leuk event organiseren. Ja, en dat is het programma is een verrassing of kan je wat verklappen? Is als volgt. We gaan een kleine sneak preview laten zien van het filmpje wat we hebben opgenomen. Waar we een aantal kopers interviewen die super enthousiast zijn over ons project. Daarna wordt er een lintje geknipt door de wethouder. En daarna gaan we door middel van een hapje en een drankje er een supergezellige avond van maken. 4 juni. 4 juni. Dus ook mensen die dan speciaal interesse hebben, die misschien er niet gekocht hebben of niet getekend. Kom vooral langs. Die komen langs. Want wat kopen mensen eigenlijk? Kopen ze een casco-woning die ze zelf vervolgens inrichten of zijn de woningen al... De woningen die zijn inclusief sanitair. Ja. De keuken die moet je wel nog zelf doen. Ja. Voor de rest kun je nog zorgen voor een eigen vloerafwerking. Ja. Maar voor de rest wordt alles door Brix en Van Heur afgemaakt. Ja, precies. De keuken kies je zelf. Ja. Vloeren, stoffering uiteraard. Die moet je zelf en de sanitair, badkamer. Die zit in principe in de prijs. Je kunt daar nog zeg maar naar wens of naar smaak nog wat aanpassingen in doen. Ja. Maar het zit in principe in de prijs. Hartstikke goed. 4 juni tussen 6 en 8. Ja. Dus van harte welkom. En moeten mensen zich aanmelden? Of, Nee, niet Kom maar verplicht. gewoon langs. Kom maar gewoon je kan gewoon langskomen en jullie hebben natuurlijk ook een website, hè, dus daar kan je ook mensen kunnen kijken van waar is dat. Absoluut. Alle informatie online te vinden. Zeker. Want je ziet er nog niks van, hè? Aan de buitenkant. We hebben al wat bouwhakjes staan, waar ook de datum 5 juni, de bouwhakken staan al. Waar onze aannemer groot staat op vermeld en ook waar 5 juni op staat, dat we gaan starten met de bouw. Dus het is al groot te zien op het pand. Dat is te zien, maar straks als er echt wordt begonnen, dan krijg je natuurlijk echt wat te zien. Ja, want dan ga je toch een jaartje bouwen. Een jaartje wordt er gebouwd. Uiteraard, ze beginnen waarschijnlijk bovenaan, moeten we even kijken, maar veel zal door Van Heur moeten worden geregeld en er zal wellicht zeg maar, aan de buitenkant wel gezien worden dat er gebouwd moet worden. Daar komt Harry. Ja, zoals we nu ook hier. Ja, dat hoor je hier ook, hè, maar ja, dus daarom is het een flexieforum, dat wordt altijd gebouwd. Nou ja, hartstikke goed. Succes verder. Dankjewel. Heel erg bedankt. Dankjewel.